Wat er in de tussentijd natuurlijk ook gebeurde, wat ik toen ook al wel wist, omdat de jongen ruime tijd al ziek is. En een vriend van mij, ik bedoel hij is 23 jaar en ik ken hem al van zijn derde levensjaar af. Dan heb ik het natuurlijk over Richard Jansen. Daar heb ik een prachtige single mee opgenomen. Eigenlijk heb ik daar geen single mee opgenomen. Nee, we waren uitgenodigd in een tv-programma bij een regionale zender. En dat programma, als ik me goed herinner, ging over, de inhoud daarvan was een duet zingen met je favoriete artiest. Nou, dat was natuurlijk een van de tractaties die ik richting Richard nog zou kunnen doen voordat hij die zware operatie zou moeten ondergaan. Zo gezegd, zo gedaan. Dat heb ik gedaan. Ik heb hem uitgenodigd. Ik heb hem daarbij gelukkig en heel zijn familie de dag van zijn leven bezorgd. Het heeft geresulteerd, naar aanleiding van het programma, in het maken van een single. Die hebben we niet opgenomen, maar is geknipt uit het programma. Is op cd-single gezet, vervolgens ook de videoclip erbij toegevoegd. En het is een enorme hype, het is niet te geloven, het is onvoorstelbaar. Heel Nederland en ver daarbuiten zelfs leven met Richard Jansen mee, met zijn ernstige ziekte. Natuurlijk gaan de opbrengsten van het singeltje allemaal naar het kankerfonds, het KWF, als ik het allemaal goed zeg. En er zal een bijzondere persbijeenkomst belegd worden als Richard redelijk hersteld zal zijn, want dat blijft altijd nog steeds een vraag. En dan zullen we dat officieel aan de KWF uitreiken. En uiteraard gaat Richard dan dat verzorgen. Hij heeft wel laten weten, ook voordat hij het ziekenhuis inging, dat ik absoluut de mensen van TV Oranje en nog veel mensen van harte moet bedanken met het succes. Want hij heeft hem wel geholpen om door deze eenzame, keiharde strijd zich heen te worstelen. En we weten helaas pas over 10 dagen hoe dat uitgepakt heeft. Wat ik wel kan melden is natuurlijk, en dat hebben al de kijkers ook kunnen zien, het plaatje wordt voortdurend gedraaid, wordt enorm gesteund. Daar steun je dus Richard mee. Ik speel daar de tweede viool in. En hij stormt af op een nummer 1 notering. Nou, dat zou natuurlijk het mooiste cadeau zijn wat we Richard kunnen geven. Namens zijn vader en moeder en zijn familieleden. En namens Richard, tv-kijkers van Oranje. Hou je kranig, hou je sterk. Blijf op Richard stemmen. En 1000-maal dank. En dat zijn dan de woorden van Richard. En natuurlijk voeg ik mij er zelf ook aan toe. Hartelijk dank voor het steunen van het liedje en blijf hem steunen. Dan komt het misschien allemaal wel goed.